Het weekend werd een volle jesdag en het begon van de morgen met hege temperaturen. Wat het weer vannacht warmer als yesterday. Wel de komende dagen, het wordt stadig gewoon wat beter, maar dan moet het vooral naar waanzin wezen. Joen en vannacht nog altijd een protte bewolking. Rein, lichte rein, droge perioden, temperaturen 14 en 15 graden en zo'n spultje is het zowat. En verder een matige of zwakke wind, tijdelijk, maar later helpt de wind alweer aan en dan wordt die krachtig onthut en komt dan uit het westen naar het zuidwesten waai. Morgen dag. En daar met bewolking en daar met uit een trog rein, lichte rein, staurein, maar toch ook wel weer droge perioden. En de meest droge perioden vooral later in de middag en in de joentijd. Hoe daar in temperatuur, zomaar bij de 16, misschien 17 graden en de wind nog altijd een krachtig onthut en die komt uit westelijke richting waai. Nou, die wind kan in het watergebied nog wel eens even stormig wezen. Dus nog altijd een waarschuwing van windstichten. En dan zetten we terug naar de dagen die volgen. Het vooruitzicht, waanzin wat een oergangsdag. De zinnen komt erbij, vooral letter op het dag. Maar eerst ik nog kans op wat ruin of een buiken. En zeggen we naar Toons en Vreed, dan heb ik het op droeg waar. Flink wat zinnen en dan zucht het er goed uit. Nou ja, de temperaturen zijn 13 of 14 graden. In de nachten hebben we kans op mist en misschien hier en daar wel wat frost onder groen. Maar ik dat post weer bij de tijd van het hier. We maken morgen maar weer even in het waarsje.